hip-hop musical over Willem van Oranje. Max vindt het een leuk idee, lekker out of the box. Dan wil Emma de hoofdrol spelen, want waarom zouden helden alleen mannen kunnen zijn? En wie bepaalt dat eigenlijk, hoe mannen en vrouwen zich gedragen? Brugklas de musical is voor iedereen herkenbaar. Een zoektocht naar wie je bent in een belangrijke periode van het leven. Op zaterdag 7 maart komt de prachtige voorstelling van Nacht naar Dag naar de Duitse oorlogsbegraafplaats in IJsselstein. Een muzikale vertelling over oorlog en vrede van zangeres en actrice Querien Melsen. We beginnen een voorstelling een uur voordat de zon opkomt. Dus we beginnen donker en langzaam wordt het licht. En in die voorstelling vertel ik 5 verhalen, 5 persoonlijke verhalen uit de Tweede Wereldoorlog. Onder andere ook van mijn moeder, die Slag om Arnhem heeft meegemaakt. En ik ga daar ook liederen bij zingen en er is piano en cello bij. En waarom van Nacht naar Dag? Ja, het is symbolisch, ja gewoon, we beginnen natuurlijk eigenlijk op het moment van nacht naar dag. Maar het staat voor mij ook van oorlog naar vrede, van onbewust naar bewust, van toen naar nu. Want ik probeer ook wel echt de koppeling te maken met het heden. Die verhalen die ik vertel, ja, dat zijn verhalen van mensen die toen keuzes hebben gemaakt vanuit hun situatie. Maar wat doen we nu? Nu moeten we ook weer keuzes maken. En wat doe jij zelf aan vrede of vrijheid? Hoe ga je zelf met andere mensen om? En als mensen willen komen kijken en luisteren? Op mijn site vannachtnaardag.nl staat precies hoe je aan kaarten kunt komen. En na de voorstelling is ook een gezamenlijk ontbijt met het publiek. Dus dat maakt het ook altijd bijzonder. Er zijn nog kaarten. St. Patrick's Day is dé nationale feestdag van Ierland, het land van de live muziek in pubs. Op 17 maart staat Goesting in het teken van St. Patrick's Day. Onder het genot van onder andere Iers gerstenat is het vanaf 7:30 genieten van live muziek van The Bottle. Wim Baltussen nodigt op zaterdag 14 maart niemand minder dan Jan de Bruin uit in zijn muzikale huiskamer in Kasterij. Blues zonder franje en recht uit het hart. Jan de Bruin is een podiumkunstenaar die als geen ander verschillende talenten en kwaliteiten herbergt. Een fantastisch gitarist, een uitstekende zanger en een persoonlijkheid op het toneel. We go on and keep the peace and live another day. Elke derde vrijdag van de maand is er onder leiding van Spelen Doe Je Zo een filmavond in wijkcentrum het Brugske. Iedere filmavond wordt er een andere leuke film vertoond. Welke film dit wordt, blijft steeds tot de avond zelf een verrassing. De films zijn geschikt voor alle leeftijden. Gerard van Maasakkers kijkt rond, staat hier en daar stil en komt thuis met verhalen die hij vastlegt in woorden en akkoorden. Zo is hij op zijn best. Wat klein is maakt hij groot, wat persoonlijk is maakt hij herkenbaar voor iedereen. Het is alsof hij bij jou in de kamer zingt, aldus een van zijn bezoekers. En zo klinkt Gerard van Maasakkers ook. Dichtbij, warm, persoonlijk, ontwapenend.
Samen met Frank Kools en Mike Roelofs brengt hij nieuwe liedjes en klassiekers. Als er ooit iets misgaat tussen jou en mij, dan wil ik jou nog houden erbij. Ik hou jou, ik hou jou, ik hou jou, ik hou jou. Op zaterdag 7 maart is het weer tijd voor Rock at Hoeve. Partycentrum De Witte Hoeve wordt omgetoverd tot rocktempel. Rock at Hoeve, nieuw concept. 4 tributeavonden door het jaar heen. We trappen af op 7 maart. En we hebben gekozen voor een concept waar we alleen de allerbeste tributebands uit Europa uitnodigen. Zodat de mensen weten, als we naar de Witte Hoeve gaan, dan krijgen we ook een knap stukje muziek. 7 maart treden op de tributeband van Bon Jovi, die we uit Italië laten komen. Ik heb bekeken, er zijn diverse Bon Jovi bands in Europa, waarvan 3/4 echt er geen pepernoot van kan. Maar deze jongens, die zijn gewoon top. Dan hebben we een uitstekende tributeband die de Red Hot Chili Peppers speelt. En een voortreffelijke U2 tributeband. Zo, we hebben voor 7 maart een behoorlijk sterk programma staan. En we gaan er een feestje van maken. In het noorden van Limburg bloeit en broeit cultuur. Op vrijdag 13 maart is er een inspiratiedag voor en door de cultuurregio Noord-Limburg. Ontmoet op deze dag de makers, ga aan de slag met de doeners en laat je inspireren in een bloemlezing van regionaal talent. Met onder andere Lex Uiting, Ruud Lensen, Joeps Kapel, Fresh, Hanneke Hendricks, Colabros, Carlijn van Kruchten, Tintenkillers, Huis voor de Kunsten Limburg, Cultuur plus Ondernemen en matchmakers in cultuur.